Bezoekers! Over 2 minuten kunt u naar een spetterend optreden van Billy's Dolly's, de mooiste vrouwen van Sixth Avenue, die uw muzikaal optreden gaan verzorgen. Na een maand van tarriering waard Joet in Akrum het grote New Yorkse warenhuis van Frank Cooper openen. De komende 2 weken zit het dorp in het teken van deze verneemde oud-dorpsgenoot. Akrum is voor de gelegenheid waarom gaan in de tijd. Na 1896 doet Frank Cooper zijn echte warenhuis op Sixth Avenue openen. En Joet weer te beurt aan de oer-pakersisser. My children didn't believe me when I said that this was about our family, and they're like, "Nah, can't be." You know, sure, Dad. They're like, yes, it is. It's about Frank Cooper, and that's why we're so excited to be here. In het nijbouwde warenhuis in het centrum van het dorp staat onder oren ook een replica van de verneemde fontein uit die tijd. Alles om de sfeer van 1896 op te roppen. Ja, is dit nou wat je in de holle hier? Dat je hem de Saffelman Lienman begon? Ja, dit hier wij wel in de holle. Honderden mensen, we hier dacht van 200 dat die er hier naar spelen. Nou zijn er 400, 600 mensen die hier binnen en die van alles doen. Van muziek, theater, dans, modeshow. Het is allemaal uit de tijd van 1800. De tijd waar Fokker Coopers in New York leven en zijn big store hierachter bouwde. Dit weekend en takken weekend kun je nog naar het warenhuis staan. Maar denk erom, je moet er wel maar dollars betalen.